Eerst varen en dan leven. Dat schreef een dichter ooit. Wie de tijd wil vergeten en de natuur wil voelen, is welkom aan boord van een van de schepen van Sailing Adventure Tours. Ga bijvoorbeeld een weekendje zeilen op het IJsselmeer, aan boord van zo'n indrukwekkende tweemaster, onder leiding van een echte schipper. Kijk hoe laat we daar ongeveer. En als de zeilen bol staan, is het goed rusten. Zeilen is meer dan varen. Het is ook havens bezoeken en stadjes ontdekken. En 's avonds nog even genieten van de lucht die langzaam donker kleurt. Won't someone stop this train?